Voor de derde keer organiseren Omroep Friesland, RTV Noord en RTV Drenthe een landelijk verkiezingsdebat in het provinciehuis van Grijns. Het is het eerste debat in de aanloop naar de verkiezingen op 15 maart. En dat lieten de grote partijen net aan haar voorbij gaan. Politieke kopstukken als Lodewijk Asscher, Alexander Pechtold en Sibrand Buma waren aanwezig om haar standpunten te verdedigen. Opvallende aanwezigen waren Mark Rutte en Geert Wilders. De PVV is er helemaal net bij en de VVD stuurde Halbe Zielstra om het woord te doen. De wichtigste vraag in het debat: hoe denken de politieke haardrolspelers in Den Haag hoe regionale onderwerpen als de gaswinning, de werkgelegenheid en het opvangen van asielzoekers? Ik denk dat het geen goed signaal is dat er jongens of 's nachts groepjes mensen over de straat rennen voor dingen die het volgens mij helemaal net gebeuren zullen. Ik hoop dat 2017 meer stabiliteit gaat bieden en dat er naar ons wordt geluisterd door de politiek. Als Friesland na de verkiezing nog heeg op de Haagse agenda staat, valt aan te wachten. Maar met de kennis van uw provincie zit het in elk geval wel goed. Triater is het oudste theatergezelschap van Nederland. Goed. De punten zijn voor de Partij van de Arbeid. Hoeveel Europese schaatstitels heeft Sven Kramer, alweer een Fries, gewonnen? Ik kom tot 9. Dan komt u tot het goede aantal. Ja. Hoe heet de burgemeester van Leeuwarden? U kunt kiezen tussen Kronen, apotheker en den oudste. Nee, dat weet ik zeker. Hij zit daar boven Kronen. Vert Kronen. Ja, Vert Kronen, dat is goed.